Monden vallen open wanneer Antigone danst. Als bij een koor dat midden in een zang bevriest. Je kan het zien door een bedorven adem heen. Je kan door ze heen kijken. Tot aan een verwrongen hart. Een gal dat normaal bolt, maar dan plotseling opeens stil is. Wanneer ze Antigone zien dansen, stokt, stolt, stomp, alles stil. Dan stottert de tijd. En ik ook. Als een kind die zijn adem niet beheerst, kluts ik mijn woorden door elkaar en staar ik alleen naar haar. Zolang Antigone danst, worden kogels zacht als marsepein en staan soldatenkisten stil. Zolang Antigone danst, zal de wereld niet vergaan. Niet echt. Ik krijg maar één stukje tegelijkertijd van haar te pakken. Ik klauw naar haar, maar ik kan haar nooit volledig vatten. Dat kleine beetje onbereikbaar. Dat van water lijkt. Dat kleine beetje onbereikbaar, dat van water lijkt en in kringen verdwijnt als ik er alleen naar wijs. Zou dat nou liefde zijn? Zelfs als ik midden in haar zwoeg, mijn ogen in die van haar, lippen aan elkaar geklonken, lijf aan lijf. En dan nog grijp ik mijn vuist vol lucht, maar verdwijnt ze in een horizon die ik niet kan zien. Alsof ik een droom probeer te vangen met een vlindernet. Een droom die als zij danst de aarde even stilzet. Vader, je hebt gelijk. Jij bent de koning, jij bent de leider. Jij ziet goed waar het volk soms faalt. En ik ben je zoon. Ook ik beschik over die gaven. Ook ik zie scherp. En dan, ik hoor ook dingen die jij niet hoort. Sommige mensen zijn bang van je. Voor je macht. Maar dat is ook goed. Ze moeten vrezen. Want anders kunnen wij niet regeren. Ik regeer niet. Maar dat maakt juist mijn positie zo uniek. Het volk treurt om Antigone. Zij heeft haar broer niet in de steek gelaten na zijn dood. Het volk wil dat ze leeft, Creon. Je hebt me alles geleerd en daarom spreek ik nu ook. Ik ben de enige die zo tegen jou kan spreken en dus spreek ik nu ook. Zoals jij van me wil, dat ik eerlijk ben. Wie op zo'n moment niet eerlijk is, is een lafaard.
Je denkt dat elk schot raak is. Dat alles kan. Maar... maar de hoogste bomen, die blijven omdat ze meebuigen. En dat is een uitzonderlijke kracht, dat ze meebuigen. Ik ben jong, maar dat maakt wat ik zeg niet minder waar. Niemand weet alles. En wijsheid is dat nou juist te beseffen.